Twee gekaapte passagiersvliegtuigen zijn doelbewust op de twee torens van het World Trade Center in New York ingevlogen. Gigantische explosies waren het onmiddellijke gevolg. Kort daarop stortten beide gebouwen in. Het Pentagon in Washington, het zwaar bewaakte ministerie van Defensie notabene, werd getroffen door een derde vliegtuig en is ook gedeeltelijk ingestort. America under attack, volgens CNN, van in ieder geval een kundig georganiseerde militaire actie die het land in chaos en paniek heeft gestort. Ongeloof in New York nadat een gekaapt vliegtuig is ingevlogen op een van de wolkenkrabbers van het World Trade Center. Tijd om de klap te verwerken is er niet, want kort daarna volgt een tweede aanslag op de tweede toren. De wereld kan via de Amerikaanse nieuwszender CNN deze tweede dramatische gebeurtenis live volgen. Oké, go ahead. I'd say the whole takes about... Looks like 6-7 floors were taken out. And there's more explosions right now. Hold on, people are running. Wait, hold on just a moment. We've got an explosion inside. The building's exploding right now. You got people running up the street. Okay. Hold on, I'll tell you what's going on. Okay, just put Winston on pause there for just a moment. Okay, the whole building just exploded some more. The whole top part. Okay. The building's still intact. People are running up the streets. Am I still connected? Werknemers in de gebouwen kunnen geen kant op en proberen in paniek via de buitenkant de brandende wolkenkrabbers te verlaten. De torens blijken niet bestand tegen de aanval. Korte tijd na de verwoestende klappen storten ze alle twee in. Hoeveel mensen er nog in het gebouw waren is onduidelijk, net als het totale aantal slachtoffers. De dubbele aanslag vond plaats op het eiland Manhattan, het hart van New York. Daar stonden de twee wereldberoemde identieke wolkenkrabbers die dateren van 1973. Ook in Washington, dus een terroristische aanslag. De Amerikaanse regering besloot direct daarna tal van overheidsgebouwen te ontruimen, zoals het Witte Huis en het Capitool. Net als in New York werd in Washington de aanslag gepleegd met een gekaapt toestel. En ook hier was de klap zo groot dat een groot deel van het Pentagon is verwoest. Het gaat om de volgende gekaapte vliegtuigen van de Amerikaanse vliegtuigmaatschappij American Airlines en United Airlines. American Airlines vlucht 11 van Boston naar Los Angeles. Het toestel was een Boeing van het type 757 met 92 mensen aan boord. American Airlines vlucht 77 van Washington naar Los Angeles. Eveneens een Boeing 757 met 66 mensen aan boord. United Airlines vlucht 93 van Newark bij New York naar San Francisco. Ook hier gaat het om een Boeing 757 met 45 passagiers aan boord. United Airlines vlucht 175 van Boston naar Los Angeles. Het toestel was een Boeing 767. Onduidelijk is nog hoeveel passagiers hier aan boord zaten. Volgens onbevestigde berichten is er nog één toestel in de lucht dat mogelijk in handen is van kapers. Totale chaos dus aan de oostkust van de Verenigde Staten als gevolg van de terroristische aanslagen. Een overzicht van de gebeurtenissen op een rijtje. New York, 8:45 in de ochtend, 3:15 middags bij ons. Totaal onverwacht botst een passagiersvliegtuig van American Airlines op een van de torens van het World Trade Center. Een enorme explosie en een brand volgen. 18 minuten later ramt een tweede Boeing de andere toren van het World Trade Center. In en rond de torens, waar dagelijks 50.000 mensen werken, breekt totale paniek uit. We heard a big explosion coming down. Everything just went black. Everything came down, glass are popping. People got hurt, stuff went on top of them. And it was a big explosion. Everything got dark, real dark, like snow. You can see behind me, all this is not snow, this is all from the building.
It was a terrible nightmare. Big boom. Come down the steps. Everything fine till we got to the basement and everything just fell in. I got trapped in there when another guy crawled out. Kept getting hit in the head, hit bags all around. Finally, we clawed our way out over the rubble. Yeah. Come on, Tom. We did all right. All right, where'd we be, Tom? Let's go. Straight up. Veel werknemers zitten in het World Trade Center opgesloten en kunnen door de brand geen kant uit. Sommigen besluiten zelfs te springen. Brandweer en ambulances hebben de grootste moeite de Twin Towers te bereiken. Duizenden reddingswerkers zijn bezig de slachtoffers te helpen. De ziekenhuizen in New York worden overstroomd met slachtoffers, vooral met brandwondpatiënten. Over slachtoffers is nog weinig bekend, maar de burgemeester van New York vreest dat het aantal doden overweldigend zal zijn. Nog geen uur later, Washington DC, het volgende doelwit. Op de westgevel van het Pentagon, het zwaar bewaakte Amerikaanse ministerie van Defensie, stort zich opnieuw een gekaapt vliegtuig. Ook hier volgen explosies, brand en grote verwarring. Er werken meer dan 20.000 burgers en militairen in het Pentagon. Het aantal slachtoffers is ook in Washington waarschijnlijk groot. Er is net als in New York een groot tekort aan bloed. Amerikanen worden opgeroepen om bloed af te staan. Het getroffen deel van het Pentagon is inmiddels ingestort. Het overige deel is ontruimd. Ook andere regeringsgebouwen in de Amerikaanse hoofdstad, waaronder het Capitool en het Witte Huis, zijn inmiddels ontruimd. Ruim 2 uur na de aanslag in New York stort een 4e passagierstoestel neer, niet ver van Pittsburgh, in de staat Pennsylvania. Of ook hier sprake is van een gekaapt toestel of een aanslag, is nog niet bekend. In New York zijn door de kracht van de explosies beide torens van het World Trade Center, met hun 110 verdiepingen, compleet ingestort. Op dat moment waren volgens de politie ook veel reddingswerkers in beide gebouwen bezig met hulpverlening. Het zuidelijke deel van Manhattan is inmiddels compleet bedekt met een dikke laag stof. Er is een massale evacuatie aan de gang. Het VN-gebouw en de beurs op Wall Street zijn gesloten. Voor het eerst in de geschiedenis worden in de Verenigde Staten alle vliegtuigen aan de grond gehouden. Het toeval wil dat journaalmedewerker Greg Montfidas in New York getuige was van de aanslagen met de twee vliegtuigen. Greg, wat heb je precies gezien? Ja, ik ben op vakantie hier in de Verenigde Staten. Precies op dat moment stond ik bij het vliegveld New York International Airport om naar South Carolina te vliegen. En ja, over de Hudson River kun je alles zien. En de eerste wat ik heb gezien was ontzettend veel rook. Wij wilden net even gaan boarden. En toen kregen we te horen van dat het niet mogelijk was. En op dat moment kon ontzettend veel vlammen. En dat afstand is heel kort, misschien niet 2 kilometer. Dus ja, heel veel paniek natuurlijk. En in eerste instantie. Maar heb je dat vliegtuig zich in die toren zien boren? Nee, dat heb ik zelf niet gezien. Nee. Wist je wat er aan de hand was, of niet? Nee, allereerst, we hadden gewoon bericht. Van eerst dachten we dat er een brand was. Dat was het eerste bericht. Ja. Het tweede was een vliegtuig, dus iedereen dacht nou gewoon een ongeluk. En dan later hoorden we van nou een aanslag. Ja. En heel verpand, 2 dagen geleden ben ik in hetzelfde gebouw geweest met mijn vrouw en kinderen. Ja, dat is natuurlijk, als je naar New York gaat, doe je wat sightseeing en het hoort erbij. En het is gewoon dus je bent verschrikkelijk geschrokken. Ja, net als iedereen hier. En iedereen voelt het gewoon een aanval en landt. Ja. Oké. Dankjewel, Greg Montfidas. En ik hoop dat je toch nog een prettig verblijf hebt daar. De veiligheidsdiensten in de Verenigde Staten gaan ervan uit dat de aanslagen het werk zijn van 's werelds meest gezochte terrorist, de Saoedische miljonair Osama Bin Laden. Dat heeft een Amerikaanse senator verklaard. Bin Laden houdt zich schuil in Afghanistan. De minister van Buitenlandse Zaken van het Taliban-regime reageert ontwijkend op de vraag of Bin Laden er iets mee te maken heeft. De Palestijnse leider Arafat heeft de acties in de VS onmiddellijk veroordeeld. Hij is geschokt door de nauwelijks te bevatten gebeurtenissen. First of all, I am offering my condolences, the condolences of the Palestinian people to the American president, President Bush, to his government, to the American people for this terrible act.
We are completely shocked. Completely shocked. Unbelievable. De uitspraken van Arafat staan in schil contrast met de spontane vreugdedansen van Palestijnen in Oost-Jeruzalem. Luid toeterend begroeten enkele automobilisten de aanslagen tegen Amerika, een land dat wordt gezien als Israëls belangrijkste bondgenoot. Israël heeft intussen al zijn diplomatieke vertegenwoordigingen over de hele wereld zoveel mogelijk mensen naar huis gestuurd. De ambassades en consulaten blijven wel open. Ook is uit voorzorg het luchtruim boven Israël zelf gesloten voor alle burgerluchtvaart. Alleen toestellen van de maatschappij El Al mogen er nog vliegen. In Jeruzalem is correspondent Eddo Rosenthal. Eddo, zijn er signalen dat de daders in Palestijnse kring gezocht moeten worden? Tot dusver niet. Tot dusver wordt ook hier gedacht dat de organisatie van Bin Laden erachter zit. Of individuele Palestijnen daaraan hebben meegewerkt, dat weet nog niemand. Maar het is heel opvallend dat alle Palestijnse verzetsorganisaties hier, inclusief de Islamitische Jihad-organisatie en de Hamas-beweging, die verantwoordelijk zijn voor alle zelfmoordacties in Israël en tegen Israëli's in de bezette gebieden, dat al die organisaties deze aanslagen in Amerika eensgezind hebben veroordeeld. Ja, nou zagen we echt automobilisten die van vreugde toeterden. Hoe reageert de Palestijnse bevolking in het algemeen? Nou, er zijn op een groot aantal plaatsen, ook in Ramallah en in Oost-Jeruzalem, zoals we al gezien hebben, en andere steden op de westelijke Jordaanover, zijn spontane vreugdedemonstraties geweest van jongeren die ook snoepgoed hebben uitgedeeld en klappend naar het nieuws hebben zitten luisteren. De reden daarvan is de enorme haat die er niet alleen is ontstaan ten aanzien van Israël, maar ook ten aanzien van Israëls belangrijkste bondgenoot Amerika. We moeten niet vergeten dat Israël bombardeert de Palestijnen dagelijks met Apache-gevechtshelikopters uit Amerika, met Amerikaanse wapens, Amerikaanse vliegtuigen worden bombardementen uitgevoerd. Men heeft het gevoel dat als Amerika niet tientallen jaren de Israëlische bezettingspolitiek had gesteund, dat het nooit zo lang had geduurd. En daar komt dan nog bij dat president Bush tot dusver heeft geweigerd en nog steeds weigert om de Palestijnse president Arafat te ontmoeten. Allemaal redenen waarom de haat ook tegen Amerika in de Palestijnse gebieden het afgelopen jaar van de intifada zo enorm is toegenomen. Ja, en hoe dan de reactie van Yasser Arafat te duiden? Krokodillentranen? Ik denk het wel. Ja, Arafat kan natuurlijk niet anders. Zijn medewerkers hebben en adviseurs hebben bekendgemaakt dat hij verbijsterend naar de televisiebeelden van de CNN heeft zitten kijken. Dat hij daarna naar buiten is gegaan voor de verklaring die we nu hebben gezien. Hij kan natuurlijk niet anders dan zo'n verklaring afgeven. En dat heeft hij dus gedaan. Niet alleen hij, maar ook andere vooraanstaande Palestijnse ministers hebben soortgelijke verklaringen afgelegd. Opmerkelijk is een verklaring van de Palestijnse woordvoerster Hanan Ashrawi, die ook de vraag werd gesteld van zitten hier misschien toch niet Palestijnen achter? En toen antwoordde ze dat de Palestijnse organisaties volgens haar niet de capaciteiten en de mogelijkheden hebben om dergelijke acties in Amerika uit te voeren. Ja, en hoe reageert de Israëlische bevolking? In Israël is algemeen de reactie van hopelijk begrijpt de wereld en vooral de westelijke wereld en Amerika nu beter waar wij mee te maken hebben. Wij hebben al jaren te maken met zelfmoordacties. En het toeval wil dat de Israëlische minister van Transport, Efraim Sneh, tijdens de aanvallen in New York was en net een lezing had gehouden over het onderwerp van internationale terreur. En daar zijn het publiek had verteld dat het buitengewoon naïef is om te denken dat de islamitische zelfmoordacties die begonnen zijn tegen Joden en tegen Israëli's, dat die daarbij zullen blijven en dat het niet zal escaleren tot andere acties buiten de Israëlische grenzen. En dat is precies wat er vandaag is gebeurd. Ja, denk jij dat deze aanslagen van invloed kunnen zijn op het verdere verloop van de gebeurtenissen in het Midden-Oosten? Ja, ik denk dat deze aanslagen hebben sowieso een enorme invloed op de politiek van de Amerikaanse regering, op het beleid van de Amerikanen in het buitenland en dus ook in het Midden-Oosten. Op korte termijn denk ik dat de Amerikanen nog meer begrip zullen hebben voor de strijd die Israël voert tegen islamitische guerrilla-organisaties die zelfmoordacties plegen. Maar op de lange termijn zou het wel eens kunnen dat de Amerikanen zich nu realiseren dat ze een veel actievere rol moeten gaan spelen bij het conflict in het Midden-Oosten. Dat ze zelf ook een groot belang hebben bij het bereiken van vrede in het Midden-Oosten, dat ze niet langer zoals Bush nu al bijna een jaar doet aan de zijlijn kunnen blijven zitten, omdat Amerikaanse belangen in het Midden-Oosten en ook elders op het spel worden gesteld. Goed.
Dankjewel, Edo Rosenthal in Jeruzalem. U zult zich misschien afvragen waarom is er nog geen contact met Washington. Wel, dat komt omdat de hele wereld nu van satellietlijnen gebruik probeert te maken. En daardoor wordt het allemaal een beetje moeilijk. Ik hoor nu dat we toch contact hebben met Washington. Dus het valt allemaal weer mee. Dus in Washington is Sjaal Groenhuizen natuurlijk. Sjaal, ja, hoe reageert Amerika 6 uur naar deze aanslagenreeks? Een absolute verbijstering in toenemende mate met enorm verdriet. Vooral omdat langzamerhand de eerste overtuigingsverslagen vanuit het World Trade Center bijvoorbeeld naar buiten komen. Om een voorbeeld te noemen, iemand vertelde dat ze uiteindelijk nog per trap voor een deel... Wacht eens eventjes. Dat ze uiteindelijk per trap van deel het gebouw konden verlaten, maar dat ze allerlei mensen in de rolstoelen die op die verdiepingen werkten achter moesten laten, omdat die uiteraard met die rolstoelen per trap het gebouw niet uit konden. Dat soort verhalen beginnen nu naar buiten te komen. En dat maakt eigenlijk pas in volle omvang duidelijk dat soort menselijke drama's die zich in die minuten hebben afgespeeld, om wat voor gruwelijke, afschuwelijke en onovertroffen ramp het eigenlijk gaat. Ja, Sjaal, als ik even mag interrumperen, het geluid is niet optimaal. Kunnen wij dit allemaal verstaan? Vraag ik even aan de regie voor alle zekerheid. Het is te verstaan, goed. Duik even onder tafel en probeer een goede microfoon. Ja, kijk, dat gaat een stuk beter. Ja, deze, sorry, ik doe hem even op. Krijg je 1 seconde, niet 1 seconde. Nee, ik begrijp het. Dit is allemaal... Dit is allemaal door de hectiek, zoals het dan heet. Ik heb begrepen dat president Bush voorlopig niet terugkeert naar Washington. Dat is nogal wat. Nee, ja, kijk, er is sprake van een noodsituatie. Hier bijvoorbeeld in Washington D.C. en in de staat Virginia, net ten zuiden van Washington, waar bijvoorbeeld het Pentagon ligt, is officieel de State of Emergency afgekondigd, de noodtoestand. Er wordt gezegd dat zowel president Bush als vicepresident Cheney secure zijn. Dat wil zeggen dat ze op een veilige plek zijn. Dat wordt ook gezegd van bijvoorbeeld meneer Dennis Hastert, de Speaker of the House, de voorzitter van het Huis van Afgevaardigden. Want voor het geval de president en de vicepresident zouden uitvallen, dood zouden zijn of niet meer zouden kunnen regeren, dan zou hij automatisch opvolgen. Dus zo zwaar, zo serieus wordt het hier qua veiligheid en qua risico voor de veiligheid hier wordt het opgenomen. Ja, hadden de autoriteiten ingecalculeerd dat zoiets ooit kon gebeuren, zoiets van deze omvang? Nee, van deze omvang absoluut niet. Kijk, Amerika heeft een kolossale defensie natuurlijk. Een verdediging van meer dan 1 miljoen soldaten die ze op elk moment op de been kunnen brengen. Maar eigenlijk valt in het hele scenario de verdediging van het binnenland, verdediging tegen aanvallen binnen Amerika, valt eigenlijk buiten de taakstelling van bijvoorbeeld het Pentagon van het Amerikaanse leger. Men heeft zich altijd geconcentreerd op aanslagen en aanvallen buiten het Amerikaanse grondgebied. Bedenk ook wel dat Amerika nooit een oorlog op eigen grondgebied wat dat betreft gevochten heeft. Dus dat is een enorm verschil met bijvoorbeeld hoe we er in Europa over denken en hoe onze eigen defensie is opgebouwd. Ja, we weten allemaal als we wel eens in Amerika reizen dat je altijd op de vliegvelden nauwkeurig en scherp wordt gecontroleerd. Je moet door allerlei poortjes enzovoort. Hoe kan het dat dan 5 vliegtuigen op 1 dag even worden gekaapt? Ja, dat is een ander onderwerp waar men verbijsterd over is, behalve over de gruwelijkheid van het drama voor zoveel mensen. Kijk, een aantal terrorisme specialisten die op de televisie hier verschijnen zeggen, het moet een forse groep terroristen geweest en dit georganiseerd heeft. Sowieso hebben ze in een aantal vliegtuigen tegelijk gezeten en moeten allerlei handlangers om hen heen hebben gehad. Dit moet minimaal 1 jaar van tevoren gepland zijn en met een hele zorgvuldig gecoördineerde actie. En er is nog op een andere manier, nog op een hele cynische manier over nagedacht, Philip. Alle vliegtuigen, voor zover we nu weten, die bij deze actie betrokken zijn, de 5 vliegtuigen waarvan we weten, waren allemaal op weg van de oostkust, hier waar wij nu zitten, naar de westkust. Dat betekent dat ze minimaal 4, 5, 5,5 uur vliegen voor de boeg hadden. Dat betekent dat de tanks boordevol kerosine zaten. Ja. Dat betekent dat de crashes in het World Trade Center en hier in het Pentagon een veel grotere schade hebben aangericht dan wanneer er een vliegtuig in gecrashed zijn die bijvoorbeeld een veel kortere vlucht voor de boeg had en minder benzine aan boord had gehad. Zo zorgvuldig is er over nagedacht. Ja. Wordt er al gesproken over een mogelijke militaire reactie van Amerika en zo ja, van welke omvang? Ja, het probleem is dat ze natuurlijk niet weten wie er verantwoordelijk zijn. Je hoort eigenlijk 2 theorieën. De ene theorie zegt, dit is zo'n goed georganiseerde actie geweest. Dat kan niet zomaar een groep zijn, het moet een land zijn geweest die het georganiseerd heeft. En er wordt al gauw gekeken naar bijvoorbeeld Irak, misschien groepen in Afghanistan. Aan de andere kant zijn er mensen die zeggen, dat is uitgesloten. Als een land zoiets mede zou organiseren, weten ze van tevoren dat de wraak van Amerika keihard zal zijn. En die theorie zegt, het moet wel een goed georganiseerde
en buitengewoon machtige terrorismegroep zijn. En dan wordt heel veel over die meneer Bin Laden uiteraard gesproken, omdat hij eerder bij die aanslag op ambassades een paar jaar geleden, Amerikaanse ambassades, het ook zo perfect en perfectionistisch georganiseerd had. Ja, Sjaal, blijf hangen, zou ik zeggen. We komen zo meteen ongetwijfeld nog even bij je terug. De afgelopen decennia hebben met name Arabische groepen wereldwijd aanslagen uitgevoerd op Amerikaanse doelen. Bijvoorbeeld op een Amerikaanse Boeing boven Lockerbie. Met name de steun van de Verenigde Staten voor Israël, Edo Rosenthal zei dat al, maken de VS steeds weer tot doelwit van Arabische extremisten. Het World Trade Center in New York was al eerder doelwit van een aanslag in 1993. Een bestelwagen gevuld met explosieven reed het gebouw binnen. Toen kwamen 6 mensen om het leven. De daders van de aanslag zeiden later dat het doel was het opblazen van het gehele World Trade Center om zo 250.000 mensen om het leven te brengen. Tijdens de Libanese oorlog waren er verschillende aanslagen op Amerikaanse doelen. De grootste was in Beirut in 1983. Daar kwamen meer dan 200 mariniers om nadat een autobom bij hun hoofdkwartier ontplofte. Sjiïtische extremisten beraamden de aanslag. In Dagran, Saoedi-Arabië, ging in 1996 een bom af bij een Amerikaans militair complex. Daar kwamen 19 Amerikanen om het leven. De aanslag werd opgeëist door de Hezbollah. En in augustus 1998 waren 2 Amerikaanse ambassades in Afrika doelwit van bloedige bomaanslagen. In Tanzania en Kenia vonden tientallen mensen de dood. De Verenigde Staten beschuldigden de Saoedische miljonair Osama Bin Laden ervan het brein achter de aanslag te zijn. En vorig jaar was er een zelfmoordaanslag met een bom in een rubberboot op een Amerikaanse oorlogsbodem voor de kust van Jemen. Daarbij vielen 17 Amerikaanse doden. In Nederland zijn de gevolgen van de ramp direct merkbaar. Nederlandse piloten melden zich bijvoorbeeld ziek uit angst voor aanslagen. Ze durven niet meer naar het Midden-Oosten te vliegen. Amerikaanse militaire gebouwen, installaties en personeel worden maximaal beveiligd. De paraatheid van vliegbasis en andere militaire objecten is verhoogd. Er is extra politie in Den Haag om de ambassades te beveiligen. Het Koninklijk Huis heeft de kennismakingsbezoeken van Maxima en Willem-Alexander aan Drenthe en Groningen afgelast, of in ieder geval uitgesteld. De beveiliging op Schiphol is verscherpt. En de KPN roept mensen op om niet meer naar de Verenigde Staten te bellen, want de lijnen zijn overbezet. Het kabinet wordt een spoedzitting bijeen, onder meer om te spreken over die extra veiligheidsmaatregelen in Nederland. Ja, dat is echt ongelooflijk. Echt iets wat je leest in een boek of in een film. Het is echt onvoorstelbaar. Ja, de repercussies zullen ongelooflijk groot zijn. Als je daarover begint na te denken en dat we dachten dat de veiligheid in de wereld was, is totaal veranderd. Het is eigenlijk een soort van nieuwe koude oorlog waar je dus echt over moet gaan nadenken wat je hiermee moet gaan doen. Nou ja, we gaan er nu maar eens even over praten, maar dit is echt een onvoorstelbare... Het is natuurlijk onbeschrijfelijk wat hier is gebeurd in de Verenigde Staten. Je zou kunnen zeggen in het hart van de Verenigde Staten. Zoveel mensenlevens. Ja, mensen moeten wel gewetenloos zijn die dit op hun geweten hebben. De Tweede Kamer onderbrak vanmiddag de vergadering toen de ernst van de gebeurtenissen doordrong. Ja, wat je ziet is iets wat diep en recht door het hart snijdt van de democratische wereld. Ik geloof dat vandaag de geschiedenis een totaal andere wending neemt. Ik denk dat de wereld niet meer hetzelfde zal zijn, nee. Morgenmiddag om 1:00 wordt de vergadering hervat met een verklaring van premier Kok. Uit voorzorg werd vanmiddag meteen het Binnenhof afgezet. En op een steenworp afstand van dat Binnenhof bevindt zich de Amerikaanse ambassade. Die wordt al permanent beveiligd. De veiligheidsmaatregelen werden vanmiddag nog eens aangescherpt. Ook onder de Nederlandse piloten slaat de onrust toe. Het vliegverkeer naar de Verenigde Staten ligt stil en alle vliegtuigen keren ook terug. En daarnaast is het zo dat er op dit moment niet gevlogen wordt naar het Midden-Oosten. En ook alle vliegtuigen die op weg daar naartoe waren, die keren ook terug. En nogal wat piloten hebben zich ziek gemeld, heb ik begrepen. Want uit angst voor aanslagen? Ja, dat kan ik me overigens heel goed voorstellen, ja. Dus een deel van de Nederlandse luchtvloot staat gewoon aan de grond, omdat piloten zeggen we durven het niet aan. Ja, ja. Koningin Beatrix heeft vanavond een condoleance-telegram gestuurd naar de Amerikaanse president Bush. Ja, ik probeer nog eventjes contact te krijgen met Sjaal Groenhuizen in Washington. Sjaal, over president Bush gesproken, die dus een telegram krijgt van onze koningin. Hij heeft de natie inmiddels toegesproken.
En kan je vraag slecht verstaan? Nog een keer, Philip Gaar. Ik vroeg je of de president Bush de natie inmiddels heeft toegesproken. En wat hij dan gezegd heeft. Vanochtend onze tijd had een korte reactie gegeven toen het eerste nieuws bekend was. Toen is hij gevlogen van Sarasota in Florida, waar hij op bezoek was, naar een militaire basis in Louisiana. En daar vandaan is hij intussen volgens de berichten die wij krijgen vertrokken met onbekende bestemming. De kans is groot dat hij niet naar Washington komt uit veiligheidsoverweging. Omdat, ja, je weet als kan gebeuren wat afgelopen uren gebeurd is. Ja, wat kan er dan nog meer gebeuren? Ineens had er allerlei marges waarvan je dacht dat het leven zich al langs zou bewegen. Die blijken niet meer te kloppen. Ineens blijken er dingen te kunnen die we niet hadden durven verwachten. En waar Bush nou uiteindelijk verschijnt weten we niet. Maar dat hij op de televisie moet verschijnen, dat is een paal boven water. Hij moet nou als commander-in-chief, opperbevelhebber, politiek leider van het land, zal die in de komende uren de natie en de wereld moeten toespreken. Oké, okay, maar hij heeft nog niet een verklaring afgelegd die wij absoluut moeten zien. Dat, Nee, behalve wat hij vanochtend eerder gezegd heeft, okay. Die hebben jullie ongetwijfeld uitgezonden. Toen heeft hij nog geen aanvullende verklaringen afgelegd. Precies, behalve de Amerikaanse regering verder nog niet, behalve Colin Powell die in het buitenland op bezoek is. Precies, toen heeft hij het gehad over een nationale tragedie. Oké, okay, we komen straks nog weer bij je terug, Sjaal. Ook op Schiphol zijn extra veiligheidsmaatregelen genomen. Veel passagiers moeten de nacht op de luchthaven doorbrengen, omdat alle vluchten naar de Verenigde Staten zijn gecanceld. Zijn afgelast dus. Voor de gestrande passagiers worden veldbedjes neergezet. Op Schiphol is op dit moment nog veel onduidelijk. Zo'n 3500 passagiers op doorreis naar de Verenigde Staten weten dat ze voorlopig niet op hun plaats van bestemming zullen komen. Maar ook de vluchten naar het Midden-Oosten worden vanavond mogelijk afgelast. Inmiddels probeert Schiphol voor noodopvang te zorgen op de luchthaven zelf en in hotels in de omgeving. De 7 toestellen van KLM naar Amerika zijn teruggehaald. Op 1 na die wegens brandstoftekort moest uitwijken naar Canada. 5 toestellen bleven aan de grond. Ja, dit is natuurlijk een ramp van een omvang die veel verstrekkender is dan alleen de Verenigde Staten. Dit raakt de luchtvaart. En te meer omdat hier gebruik gemaakt is voor passagiersvliegtuigen. Inhoudelijk kan ik daar eigenlijk nog niet op reageren. Want we zijn allemaal zo ontzettend gechoqueerd binnen onze organisatie. Niet alleen vanwege het feit dat dit collega luchtvaartmaatschappijen overkomt. Maar ja, de honderden gezinnen die hierdoor getroffen zijn. Wij zijn allemaal zeer, zeer onthutst. Passagiers volgen het nieuws in de cafés en in de restaurants op Schiphol. Met de aanslagen op het World Trade Center is werelds grootste economie in het hart geraakt. Op Wall Street wordt niet gehandeld. De Fed, de centrale bank van Amerika, heeft de financiële sector hulp toegezegd. De aanslagen in de Verenigde Staten zijn natuurlijk vooral een drama voor direct betrokkenen. Maar de schok is zo groot dat die overal voelbaar is. Ook in de financiële wereld. Wall Street, de effectenbeurs van New York, ligt in de buurt van het World Trade Center. Hoewel het beursgebouw zelf niet geraakt is, is er niet gehandeld vandaag op Wall Street. Buiten de Verenigde Staten wel. Overal daalden de aandelenkoersen scherp. In Amsterdam ging het even zo snel dat de handel werd stilgelegd. Volgens Euronext is er daarna weer gewoon gehandeld om paniek te voorkomen. Dit soort grote gebeurtenissen maakt mensen overal in de wereld bang. Dan willen ze hun risicodragende aandelen kwijt en parkeren ze hun geld in veilige investeringen, in goud bijvoorbeeld. Dat werd 6% duurder. De olieprijs steeg 13%. De dollar, normaal gesproken ook een veilige haven, reageerde amper, omdat de brandhaard in dit geval in de Verenigde Staten zelf ligt. Minister-president Kok heeft rond 19:30 na het kabinetsberaad gereageerd op de aanslagen. In zijn woorden klinkt vooral de hoop door dat Amerikanen beheerst zullen reageren. Het is onbeschrijfelijk. Het is onbeschrijfelijk wat terroristische daden kunnen veroorzaken. Aan vernietiging van mensenleven. En het is onbeschrijfelijk wat er nu moet gebeuren om de mensen die hierdoor zijn getroffen, vaak het leven hebben verloren, terzijde te staan. De reactie op deze gebeurtenissen is eigenlijk een tweeledige. Betrokkenheid, sympathie, solidariteit met het Amerikaanse volk, met de slachtoffers, hun nabestaanden. We hebben dat tot uitdrukking gebracht in telegrammen natuurlijk ook aan de president van de Verenigde Staten. En tegelijkertijd is er ook die vurige wens dat we juist nu, wij hier,
maar ook het Amerikaanse volk kans zal zien om in waardigheid op deze vernedering te reageren. Amerika is in het hart getroffen. Economisch, financieel, maar vooral ook politiek, militair en menselijk. En daarop te reageren op een wijze die recht doet aan de gevoelens van vernedering, maar tegelijkertijd ook recht doet aan de waarden die wij gezamenlijk in onze democratie vertegenwoordigen. Dat is de grote opgave. En dat is gemakkelijk gezegd van ver weg. Als ik Amerikaan was, zou ik het daar heel moeilijk mee hebben. En ik als Nederlander heb het er ook heel moeilijk mee. Meneer Kok, maakt u zich zorgen over de consequenties dat dit kan hebben voor de wereldvrede ook? De gevolgen van deze gebeurtenissen zijn niet te overzien. Ik kan slechts hopen dat datgene wat ik probeerde tot uitdrukking te brengen door velen wordt gevoeld. Namelijk dat zelfs de meest ernstige vernedering en de meest ernstige verliezen die aan een volk worden toegebracht op een wijze moet worden beantwoord die recht doet aan wat we samen willen met het oog op een betere toekomst. Maar dat we vandaag gebeurtenissen hebben meegemaakt die tot in lengte van jaren, in de jaren die komen, een diepe doorwerking kunnen hebben, dat mogen we niet uitsluiten. Dat was dus de Amerikaanse president Bush, niet vanuit Washington, want daar zal hij zich vooralsnog niet vertonen, gewoon uit, vanwege zijn persoonlijke veiligheid. De Russische president Poetin sprak in een reactie van een tragedie en ook westerse regeringsleiders reageerden vol afschuw op de aanslagen. Сегодняшние события в Соединенных Штатах выходят за рамки национальных границ. Это наглый вызов всему человечеству. Deutsche Volk steht in dieser Stunde, die so schwer ist für die Menschen in den Vereinigten Staaten, fest an der Seite der Vereinigten Staaten von Amerika. Ich habe dem amerikanischen Präsidenten George Bush die uneingeschränkte Solidarität Deutschlands zugesichert. This mass terrorism is the new evil in our world today. It is perpetrated by fanatics who are utterly indifferent to the sanctity of human life. And we, the democracies of this world, are going to have to come together to fight it together and eradicate this evil completely from our world. Hier in de studio Rob de Wijk, deskundige op het gebied van defensie en veiligheidsvraagstukken van het instituut Klingendaal. Dit kwam eigenlijk, je zou bijna kunnen zeggen, letterlijk als een donderslag bij heldere hemel. Althans voor ons en voor, laten we zeggen, de gewone Amerikaanse burgers, voor die mensen die daar werkten. Maar je vraagt je af, hadden de Amerikanen dit kunnen voorzien, kunnen verwachten? Nou, niet natuurlijk op de wijze waarop het werd uitgevoerd, maar je kunt wel verwachten dat iets dergelijks ooit zou gaan gebeuren. In de eerste plaats zijn er aanwijzingen vanuit het kamp van Bin Laden dat dit zou gaan gebeuren. 3 weken geleden nog is er heel duidelijk gemaakt door Bin Laden dat er iets verschrikkelijks in de Verenigde Staten zou gaan gebeuren. Het is eigenlijk begonnen toen hij zijn oorlogsverklaring uitvaardigde aan het adres van de Amerikanen. Dat was volgens mij in 1996 en daarna heeft hij één serie van allerlei uitlatingen gedaan die hierop wezen. Maar wordt zo'n waarschuwing dan niet serieus genomen? Ja, natuurlijk wel. En er zijn ook allerlei scenario's gemaakt van wat er zou kunnen gaan gebeuren. Bijvoorbeeld een scenario wat vaak de ronde deed, was een aanval met massavernietigingswapens. Bijvoorbeeld chemische en biologische wapens. Er zijn ook scenario's van gemaakt. En die scenario's die leverden nog veel meer slachtoffers op dan er waarschijnlijk nu zijn gevallen. Dan zou het misschien in de honderdduizenden kunnen lopen en misschien wel in de miljoenen. Nou, dat is dan godzijdank niet gebeurd. Maar dit soort scenario's waarbij vliegtuigen op grote gebouwen in zouden vliegen, die scenario's heb ik wel gezien, ja. Ja, dit is een even spectaculaire als vrede operatie, maar wat vooral opvalt is dat die zeer professioneel is uitgevoerd. Dit is echt van een hele grote omvang, dus daar heb je veel middelen, veel logistiek voor nodig. Wie kan zich dit permitteren? Wie kan hierachter zitten? Wie heeft de middelen om dit te doen? Nou ja, wat al eerder is gezegd, waarschijnlijk een land. Dat zou mogelijk zijn. Dan wordt natuurlijk onmiddellijk de vinger gewezen in de richting van Saddam Hussein, Irak. Die heeft natuurlijk nog een appeltje te schillen met de Verenigde Staten en de West. Die
ook echt belang bij? Nou, dat denk ik niet. Ik denk dat het buitengewoon onverstandig is dat hij zoiets zal gaan doen. Een andere mogelijkheid is, en dat lijkt me veel meer voor de hand liggen, dat een grote internationale terroristische organisatie dit doet. En dan moet je toch al snel denken aan Bin Laden. Die heeft in ieder geval de organisatie ervoor. Dus een grote geoliede organisatie. Heeft iets van 5.000-6.000 medewerkers die dat zouden kunnen gaan doen. Heeft ook erg veel geld. Heeft volgens mij is hij inmiddels door het familiekapitaal heen, maar verdient erg veel geld met de drugshandel. Heeft vertakkingen in bijna alle landen in de regio zitten. Ik dacht in totaal iets van 50 landen. En moet dus op zich in staat worden gesteld of geacht iets dergelijks te ondernemen. Ja, ja, het lijkt wel een James Bond scenario van de grote gek die bereid is om de wereld op te blazen. Maar wat is het belang? Wat willen ze bereiken? Nou, stel je nou voor dat Bin Laden inderdaad hierachter zit. En je gaat dan eens kijken naar die oorlogsverklaring die hij een aantal jaren geleden heeft uitgevaardigd. Nou, ik heb er nog maar eens eventjes op nageslagen. En wat zie je daar? Zij willen een einde maken van de Amerikaanse, wat zij noemen, bezetting van het Heilige Land. En met name het gedeelte waar de heilige plaatsen zitten. Dus dan moet je inderdaad denken aan Israël, Saudi-Arabië. Ze willen de Amerikanen daar gewoon uit hebben. Daar heeft hij ook geen geheim van gemaakt. Daar is hij al tijden mee bezig om dat te doen. En in die zin zijn er natuurlijk ook meerdere aanslagen al geweest tegen Amerikaanse doelen. Dus het is gewoon eigenlijk een echte oorlog om de buitenlandse politiek van de Verenigde Staten in die mate te beïnvloeden dat ze zich niet meer gaan bemoeien met de interne aangelegenheden van, ja, laten we het zeggen, de staat in Zuidwest-Azië, het Midden-Oosten. Ja, en de vraag is dan hoe lang Amerika zo'n echte oorlog kan volhouden. Nou, dat is het hele grote probleem. Want wat we dus ook wel weten is dat er eigenlijk geen goede verdediging mogelijk is tegen dit soort aanslagen. Wat je kunt doen is heel specifiek een aantal gebouwen beschermen. Je kan een cordon van afweerraketten, bij wijze van spreken, rond de Amerikaanse ministeries en het Witte Huis plaatsen. Maar je komt er op een of andere manier altijd doorheen. Want als dat goed beschermd is, dan pak je gewoon een ander doel. En waar het om gaat is in dit geval natuurlijk volstrekt helder. Het is echt gebaseerd of gericht op de politieke elite, daar waar het buitenlands en defensiebeleid van de Verenigde Staten wordt gemaakt. En men heeft een doel uitgekozen met een zeer hoge symbolische waarde. Want ik bedoel, je hoeft maar een poster van New York te zien en je ziet daar de Twin Towers op. Ja. Nou hadden we het net met Charles Groenhuizen over een eventuele militaire reactie. Wat kunnen de Amerikanen doen? Nou, niks op dit ogenblik, lijkt mij. Of maar men Bush nu al die belooft dat hij een vuist zal maken. Ja, dat zal hij uiteindelijk ook wel gaan doen. Maar ik denk dat de kans vrij groot is dat hij eerst eens zijn inlichtingendiensten gaat vragen om te bekijken wie dit nu gedaan heeft, voor zover ze dat al niet weten, waar degene die er echt achter zitten zich bevinden. Ja, en dan kun je misschien een herhaling krijgen van wat we eerder hebben gezien in augustus 1998. Zo van die punctuele bombardementen. Nou ja, we hebben toen bombardementen gezien op doelen in Soedan en in Afghanistan, ook tegen dat netwerk van Bin Laden, mocht hij het zijn. Het kan ook een hele andere groep zijn, maar de kans is niet zo groot. En Kok die noemt dat in waardigheid reageren waarschijnlijk. Ja, maar hoe niet kan je in godsnaam in waardigheid reageren wanneer zoiets verschrikkelijks gebeurt? Je moet keihard terugslaan op een gegeven ogenblik. Dat is dus altijd, ja, ik weet niet hoe waardig dat kan zijn, maar dat gaat natuurlijk gebeuren op een gegeven ogenblik. Het zij met kruisraketten, zoals dat in 1998 is gebeurd, het zij misschien gewoon wel met een militaire interventie, ja, met speciale eenheden die het voorzien hebben op Bin Laden-achtige types. Ja. Nog even heel kort, beurzen zijn ingezakt, want mensen zijn angstig. Die denken, dit is het begin van iets heel naars, van iets heel verschrikkelijks. Ja, dat lijkt me nou eerlijk gezegd een beetje een irrationele reactie. We moeten nou niet denken dat de wereld op dit ogenblik geen derde wereldoorlog. Nou nee, ik bedoel, de wereldvrede is niet in het geding. Er kan wel, ik bedoel, het kan natuurlijk een kettingreactie veroorzaken, maar die kans is buitengewoon klein dat dat gaat gebeuren. Een kettingreactie kan betekenen dat bijvoorbeeld dit de trigger wordt, de trekker wordt van een massale opstand in de Arabische wereld. Dat zou kunnen, die speculaties worden wel gedaan, die kans acht ik niet echt groot. Maar ja, ik bedoel, dit is gebeurd, er kan nog veel meer gebeuren. En we hebben ook gezien dat de mensen in de Arabische wereld hier en daar toch de straat op zijn gegaan om hun vreugde te betuigen met wat er gebeurd is. Ja, goed. Dank u wel, Rob de Wijk. Vandaag, 11 september, werd het hart van financieel en politiek Amerika getroffen door een ongekend goed gepland terroristisch offensief. Al het andere nieuws valt erbij in het niet, zelfs het weer. Vanwege de gebeurtenissen in Amerika verliepen de verbindingen met Washington en New York niet helemaal soepel. Dat heeft u gezien, maar goed, dat kan dan gebeuren in zulke omstandigheden.
Ik geef u nog even een overzicht van wat er vandaag gebeurde. Om 9:15 Amerikaanse tijd, 3:15 Nederlandse tijd, botste een Boeing 767 op een van de torens van het World Trade Center in Manhattan. Een enorme explosie volgde. En terwijl de wereld toekeek via de televisie en zich verbaasde hoe zoiets kon gebeuren, kwam een tweede toestel aanvliegen en ramde de andere toren van het WTC. Totale paniek in Manhattan. Een tweede toestel, dat betekende een aanslag en geen ongeluk. En daar bleef het niet bij. Het hart van de Amerikaanse defensie, het Pentagon in Washington, werd ook aangevallen. En het Amerikaanse ministerie van Buitenlandse Zaken. Beide torens van het World Trade Center zijn ingestort. Naar het aantal slachtoffers is het voorlopig geraden. Een eerste schatting spreekt van ten minste 10.000. Ook in het oosten van de VS is een vliegtuig neergestort. Een vierde passagierstoestel wordt nog vermist. Uit voorzorg zijn alle Amerikaanse regeringsgebouwen ontruimd. Dat geldt ook voor het Witte Huis. De aanslagen zijn nog niet opgeëist. En hiermee zijn we aan het einde gekomen van dit 8 uur journaal, dit verlengde 8 uur journaal van, nou ben ik toch de datum kwijt, van 11 september 2001. De latere journaals zijn om 10 uur op Nederland 1 en ook het allerlaatste journaal om 11:45 is op dit net. Goedenavond.